Vannacht tegen 1:15 hebben we een melding gekregen van een boerderijbrand. Vrij snel is opgeschaald naar grote brand, omdat bij de eerste melding de brand al uitslaand was. Bij de melding was al direct bekend dat het om een boerderij ging. En dan is het een uitslaande brand. Ja, dan wil je gewoon zo snel mogelijk, zoveel mogelijk materieel ter plaatse hebben. In de schuur stond jongvee gestald. De eigenaar heeft nog geprobeerd zoveel mogelijk jongvee uit de stal te halen. Maar helaas zijn er bij de brand toch ongeveer 10 stuks jongvee overleden. Er is gelijk ingezet op het blussen van de brand. En omdat de schuur eigenlijk al volledig in brand stond, hebben we ingezet op het behoud van het woonhuis en daarnaast gelegen schuur.